kijkt naar deze nieuwe video. Ik ga me vandaag lekker opmaken. Zoals je kan zien, ik heb nog geen make-up op. En lekker met jullie kletsen, want er is zoveel om te vertellen en zoveel updates. Dus dat wil ik lekker gaan doen terwijl ik me ga opmaken. Ik ga vandaag kringlopen. Ga ik ook filmen. Helemaal zin in. Dus daarvoor ga ik me even opmaken. Ben benieuwd wat ik allemaal te vertellen heb. Hoe ik me opmaak, et cetera. Het is niet heel bijzonder, maar goed. Ben benieuwd wat ik allemaal te vertellen heb. Blijf dan zeker kijken naar deze video. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. En te abonneren op mijn kanaal. Maak je me heel erg blij mee. En dan gaan we snel beginnen met deze video. Goed, goed, goed. Nou, ondertussen ga ik dus mijn hoofd even opmaken. Ik zal alle producten die ik gebruik wel even in de beschrijving linken. Omdat ik straks waarschijnlijk helemaal in een verhaal zit. En dan vergeet ik het te benoemen wat ik gebruik. Voor nu maak ik nog even mijn Garnier dagcreme op. Want ik heb mijn Estée Lauder dagcreme weer. Maar voor ik die wil gebruiken wil ik eerst deze oude opmaken. Deze gebruik ik. Op zich een prima dagcreme. Maar ik vind de Estée Lauder Daywear heel, heel erg fijn. Nou, oké, wacht. Ik pak even mijn spiegel erbij. Dus als je mij daarheen ziet kijken, is dat naar de spiegel. Maar goed, ik heb echt lang niet meer met jullie gewoon zo gepraat. Er is echt veel om te vertellen, eigenlijk. Oh, ik vind het zo leuk, jongens. Oh, jullie gaan denk ik ook echt heel erg leuk vinden, hè? Maar goed, daar kom ik straks. Hoe is het met jullie? Met mij gaat het eigenlijk echt super goed. Oh, ik weet nog wel, ik zat de laatste video van mezelf terug te kijken in die periode dat ik dus in die burn-out zat met die angst en paniekaanvallen. Ik heb dat al een tijdje niet gehad en af en toe heb ik echt nog wel eens paniekgevoel of angstgevoel en dan voel ik het weer in mijn hoofd. Maar op de een of andere manier kan ik het zo relativeren dat het ook weer weggaat. En ben ik er niet meer zo bang voor en staat mijn leven er niet zo in het teken van mijn paniekaanvallen, angstaanvallen, mijn depressie, de burn-out, gewoon eigenlijk alles. En gaat het gewoon echt al 2 jaar eigenlijk wel super goed. En daar ben ik zo blij mee. Maar goed, ik zag dus laatst die video terug. Toen dacht ik, wauw, wat een stappen, hè. Wat een stappen kan een mens maken. Dus dat is wel echt nou ja, mooi ook om te zien. Vooral als ik dan gewoon weet waar ik nu sta, wat ik doe en wat we hebben gedaan. Dan denk ik, oh, dat had ik echt 3 jaar geleden zo niet kunnen denken. Dan zit je zo in, vast in een soort van leven of zo. Nou, we gaan gelijk wel heel diep, blijkbaar. Maar ja, dat is best wel heftig ook al om te zien confronteren, maar ook alweer heel erg mooi. Dus dat wil ik even vertellen. Heb jij nog doelen dit nieuwe jaar? Ik heb niet per se doelen. Ik heb wel een moodboard gemaakt. Elk jaar maak ik weer een moodboard. Ja, ik weet niet. Dan zie ik toch een beetje wat ik wil bereiken in een, nou ja, visuele sfeer. En dan heb ik niet zozeer een doel waar ik echt elke dag naar moet streven of zo. Want dat werkt voor mij best wel. Het geeft mij een soort druk en dat vind ik niet zo fijn. Ik wil gewoon met de dag leven en wel, uiteraard heb ik een visie en een soort van einddoel of iets waar ik naartoe wil streven. Maar niet dat ik denk van, nou, ik moet nu dit of ik moet nu dat. En wanneer ik dus met plaatjes werk, dus echt in een moodboard, heb ik dat gevoel een stuk minder. Dus die van vorig jaar, die had ik dus, nou ja, eigenlijk tussen de periode van kerst en oud en nieuw, heb ik dus een moodboard gemaakt. En toen ging ik dus die van vorig jaar bekijken. Toen dacht ik echt, wow, alles heb ik gedaan van dat moodboard. Ik zal wel even hier in beeld plakken. Het is natuurlijk wel heel persoonlijk en elk moodboard is ook anders. Maar behalve het brood bakken. Ik wilde mezelf leren brood bakken. En dan ook echt oerbrood. Dus vanaf niks brood bakken. Maar daar ben ik niet aan toegekomen. Maar voor de rest is eigenlijk alles wel behaald. Nou, en dit jaar heb ik dus weer een moodboard gemaakt. En die is toch wel echt heel erg anders dan die van vorig jaar. Ja, weet je, ik ga het gewoon gelijk vertellen. Ik kan het gewoon niet nog vertellen. Mijn moodboard dit jaar staat heel erg in het teken van een huis. Eindelijk. Oh mijn god, zo leuk. Sander en ik hebben een huis gekocht. Het is zo bizar om dat gewoon zo nu hardop te kunnen zeggen. Want ja, we hadden een bod gedaan. Wel boven de vraagprijs. Want op zich is het nog steeds wel een gekke huis met overbieden. Het is minder, maar nog steeds gebeurt het wel. En de rente is natuurlijk ook heel erg hoog. Nou ja, dus dat hadden we gedaan. En die is geaccepteerd. En dat is eigenlijk best wel snel gegaan.
Want het huis waar ik nu woon met mijn moeder, die is verkocht. En daardoor gingen wij zelf ook op zoek naar dus een huis. En we willen al een tijdje samen wonen. Maar we dachten telkens, oké, we wachten nog even, nog flink lekker sparen. En weet je, het is op zich nu ook nog wel prima. Ik ben 22, San is 24, hij wordt 25. Nou ja, we zijn nu 3,5 jaar samen. Maar goed, nu dachten we, waarom ook niet? We gaan gewoon een stap nemen. Nou, en dus toen gingen we op hypotheekgesprek en gewoon eigenlijk alles wat je moet doen. Toen waren we ingeschreven bij een makelaar. En dan krijg je berichtjes voor het ook op de Funda komt en op de markt komt. Ik had zelf nog een oproepje geplaatst op Facebook. Daar is ook nog best wel veel uitgekomen. Dus voor het op de markt komt, ik dacht, nou, wellicht gaat iemand zijn woning verkopen of iets. Dus dat was allemaal wel heel interessant. Toen gingen we een paar woningen bezichtigen. Nou, dat was het allemaal niet. En toen zei de makelaar tegen ons, er komt een woning online. Ja, en dat gaan jullie helemaal geweldig vinden. Nou, en toen zagen we dus een sneak peek op Instagram voorbij komen van de makelaar van de woning. Nou, en ik zei al gelijk tegen Sanne, oh mijn god, dit is zo mooi. Nou ja, wij gingen gewoon wachten. We hadden al bij de makelaar aangegeven, goh, wij willen daar sowieso kijken. Met die sneak peek, met alleen al die foto, wisten we van, goh, dat is wel interessant. De wijk kennen we. Het is heel dichtbij Sanders, nou ja, ouderlijke huis. Nou, dus wij wachten. En ik heb een beetje zoiets van, ik kan niet zo goed wachten. Ik heb niet zoveel geduld. Aan de ene kant heb ik wel geduld, maar als ik iets wil, dan wil ik het ook. En dat is ook echt een slechte eigenschap. Maar ook iets heel goeds, denk ik. Nou, dus ik zei tegen Sander, weet je wat? We gaan een brief maken. Dat is ook echt een tip. Gewoon doen. Weet je, nee heb je, ja kun je krijgen. Dus wij hebben een brief gemaakt. Die heb ik opgemaakt in InDesign. En die hebben wij door de brievenbus daar gedaan. Nou, en daar kregen we al wel reactie op dat ze dat echt super leuk vonden. En dan heb je toch een soort van gunfactor of zo. Ondertussen doe ik een MAC highlighter op. Dit is Lightscapade. Ik draag trouwens ook geen foundation meer. Eigenlijk alleen concealer, contour, soms blush, highlighter. Ik doe niet zoveel make-up meer. Nou, dus we hadden die brief door de bus gedaan. En toen op een gegeven moment kwam die, nou niet online op Funda, maar wel dat mensen konden bezichtigen als je ingeschreven stond bij de makelaar. Dus we hadden gelijk aangegeven, nou, wij willen daar kijken. Nou, dus wij gingen daar kijken en ik weet niet. Het is, ik wist nooit, zeg maar, we hadden nu al een paar huizen bezichtigd. En telkens dacht ik, ja, nee, ik voel het niet helemaal of zo. Of ja, het kan, moet wel nog veel harder gebeuren. Maar elke keer dacht ik, ja, wanneer weet je nou wanneer het is? Maar je voelt het. Ja, het is echt bizar. Wij liepen naar binnen en ik moest al bijna janken. Ik dacht echt, oh, dit is het. Dit is het. Heel gevaarlijk, want je hebt nog helemaal niks. Nou, en ik keek naar Sander en Sander die was ook echt heel enthousiast. Maar die liet het nog niet helemaal blijken. Want ja, je bent met de makelaar en je wil gewoon even de woning eerst helemaal bekijken. Nou, dus we hadden een heel rondje gedaan en dat zag er allemaal prima uit. En toen gingen we dus naar huis en toen hadden we het erover. En toen zeiden we van ja, zullen we gewoon een bod doen? Dus wij hebben uiteindelijk een bod gedaan. Heel erg spannend. Ik was al helemaal van, oh mijn god, ik kon echt niet slapen. En het was dus op basis van een inschrijving. Dus iedereen die had bezichtigd, die kon een bod doen. Je hebt één kans en voor bijvoorbeeld vrijdag 12 uur. En dan sluit de inschrijving en het hoogste bod wint. Dat was zeg maar de situatie. En dat vond ik heel spannend, want ik dacht echt, ja, stel je doet een bod. Er is zeg maar geen kans om nog een bod te doen of een tegenbod, whatever. Je moet gewoon één bod doen, that's it. En we wilden hem echt wel heel erg graag. Maar ja, hoe ver ga je er overheen? Dus dat is gewoon heel erg lastig. En ik denk ook afhankelijk per woning, per situatie, wijk, plaats, et cetera. Nou, dus wij hebben een bod gedaan. En gelukkig zat de dag van bod doen en inschrijving zat 2 dagen maar tussen. Dus ik zat 2 dagen echt in de stress. Je hebt ook, nou ja, situatie waar je bijvoorbeeld echt een week moet wachten of 2 weken. Nou, en toen, ik weet nog wel, ik was dus met, ik weet nog wel alsof het heel lang geleden is. Het was in december. 22 of 23 december. 22 volgens mij. Ja, 22 december hebben wij het te horen gekregen. Nou, in ieder geval, het was het dus die vrijdag. Ik was met mijn moeder bij mijn opa en oma en ik had het hun natuurlijk al verteld. En ik zei, ja, ik kan elk moment gebeld worden door Sander. En de makelaar belde dan Sander. Hij was op werk, dus hij moest mij even bellen. Nou, en toen belde dus, de inschrijving was tot 2 uur. En toen belde Sander om 2:30. Dus ik dacht, oh mijn god, dit is wel heel vroeg. Maar oké, prima. Dus ik nam op en ik dacht echt, oh, alsjeblieft, alsjeblieft. Want
niet verstandig om te doen of zo. Maar ik had echt al een soort van gevoel van, ja, dit wordt het. Ik had al helemaal een moodboard gemaakt met per kamer hoe het eruit kon komen te zien. En welke spullen we dan nodig hadden. Ja, dus ik hoopte echt dat wij het zouden worden. Dus Sander belde en hij vertelde dus dat we een woning hebben. We hebben dus gewoon een woning. Oh mijn god, dus nu hebben we ook alles rond. Et cetera. Dus we hebben ook al getekend. Alles is gewoon nu klaar. Nou, en zoals jullie wel weten, spaar ik al een tijdje voor mijn uitzet. Ik heb daar ook verschillende video's over gemaakt. Ik vind dat gewoon heel erg leuk om te doen. En ja, we hebben echt letterlijk alles al. Daar in dat opzicht hebben we verder niks nodig. We gaan nu alleen natuurlijk kijken naar een bank, et cetera. Maar goed, wij hebben dus een woning gekocht. Nou, hoe vaak kun je nog vertellen? Maar we kunnen er dus 8 maart al in. En dat is echt heel erg snel. Wat we uiteindelijk aan de woning gaan doen. Nou, het is een woning die eigenlijk al instapklaar is. Je kan er echt zo in. Het is echt een hele mooie woning. Ik ga verhuisvlogs maken. Dus jullie komen het ook allemaal te zien. Ik ga nu nog niks laten zien. Maar stay tuned. Abonneer dus op mijn kanaal. Want die vlogs komen er allemaal aan. Maar ja, wat wij wel willen aanpakken is het toilet beneden. De badkamer gaan volledig renoveren. En de zolder. Voor de rest eigenlijk niks. Ja, gewoon eigen maken. Likje verf. Mooie meubels. Et cetera. En nu is het dus maandag 8 januari. En morgen mogen we naar het huis om het een en ander in te meten. Zodat wij ook gewoon alles kunnen bestellen. En goed, jullie gaan het allemaal meemaken. Maar dat is dus een beetje hoe ons nieuwjaar begon. Natuurlijk echt een heel mooi nieuws van het nieuwjaar. En verder staat er dit jaar dus eigenlijk vooral op de planning om... Ja, op mijn moodboard staat eigenlijk alleen maar huis en interieur dingen. Ik ben daar gewoon echt heel erg mee bezig en ik vind het echt heel erg leuk om te doen. En dit jaar, toevallig over een maand, ga ik met mijn vader naar Lapland. Daar heb ik ook onwijs veel zin in. Dat is echt iets wat op mijn bucketlist stond. We gaan dus een paar dagen naar Lapland met de sneeuwscooter, husky, met zo'n slee achter de husky... Rendier Farm, Santa Claus Village, sneeuwscooter, zei ik dat al? Vast. Bevroren waterval bekijken. Nou, we hebben eigenlijk een hele planning en ja, zoveel zin in. Wel echt vet koud, het is daar dus nu min 30. dus ja, dat wordt dikke kleding aan doen. Maar goed, even terugkomend nog op het huis. 8 maart krijgen wij de sleutels. En eigenlijk is ons doel om dus voor mei... Nou ja, het helemaal af te maken en af te ronden het huis. En wij denken dat dat ook wel echt gaat lukken. Omdat er... Eigenlijk is het al instap klaar en hoeft er niet veel te gebeuren. Maar we willen toch naar ons smaak maken qua badkamer, toilet en zolder. Dan is het gewoon allemaal gedaan. En nou ja, we hebben onszelf een beetje 2 maanden gegeven. Want in mei gaan we zeg maar uit dit huis. Waar ik en mijn moeder nu wonen. Dan is het gewoon handig dat ik vanuit hier... gelijk over kan naar mijn eigen huis. En dan niet alles weer mee hoeft te verhuizen. Dus dan gewoon 1 keer verhuizen. Dus wat kun je verwachten dit jaar op YouTube? Nou, eigenlijk vooral heel veel huisdingen. Verhuisvlogs, makeovers, organize video's, clean video's, clean with me video's, shop video's. Ik ga straks naar de kringloop, dat ga ik dus filmen. Kijken naar wat dingen voor in het huis. Ik ben ook echt een voorstander van... dingen opknappen en een tweede leven geven. Of misschien wel een derde of vierde leven. Dus ja, daar gaan we lekker naar kijken. Verder ben ik dus ook heel erg druk gewoon met werk. Ik werk nog steeds 4 dagen in de week bij een communicatiebureau als strateeg. Ik vind het echt heel erg leuk om te doen. En ja, ik zit daar echt op mijn plek. En verder ben ik natuurlijk bezig met YouTube video's. Maar ook dus met mijn kaarsenbedrijfje. Co-season. Ik ga dit weekend live met de nieuwe collectie, nieuwjaarscollectie. En het gaat gewoon echt allemaal super goed. Ik ben wel druk, want ja, ik ben al 4 dagen in de week aan het werk. Op maandagen film ik vaak video's, edit ik, vergelijk de video's. Maak ik kaarsen, verstuur ik kaarsen. En dat doe ik vaak ook nog in de avonden of in het weekend. Maar ik vind het gewoon echt heel erg leuk om te doen. En ik ben gewoon echt blij dat het gewoon allemaal kan. Want zoals ik al in het begin van deze video aangaf, 3 jaar geleden... Ik weet niet, zag ik dit echt niet gebeuren. Ik zag überhaupt niet voor me dat ik kon werken. En laat staan dat ik en mijn kaarsbedrijf heb. En YouTube nog heb. En 4 dagen in de week werk. Gewoon bij een baas. Dat zag ik echt niet voor me. Trouwens, misschien leuk om te vertellen. Ik ben dus van plan. En dat bestaat al. Oké, ik heb echt niks verteld van wat ik allemaal opdoe. Maar
qua mascara gebruik ik Essence Lash Without Limits. Die lijkt een beetje op die mascara van Sky High van Maybelline. Die heb ik ook. Alleen dit is een beetje de dupe ervan. En qua wenkbrauwen altijd nog het Essence paletje. Of is dat Catrice? Geen idee, ik kan het niet meer zien. Maar dit welbekende paletje, hij is ook bijna op. En Blistex voor de lippen. Maar wat ik wilde zeggen, ik heb dus een Instagram account aangemaakt voor het huis. En ik ben dus echt van plan om zo'n interieur account te beginnen. Ik vind dat zo leuk. Ik volg dat al een tijdje bij andere mensen. En nu kan ik dat dus zelf ook gewoon doen. Dat Instagram account kun je volgen. Op dat Instagram account ga ik eigenlijk alles delen wat met betrekking tot het verhuizen. Maar ook gewoon updates, makeovers per kamer, leuke hoekjes, decoratie, do-it-yourself, opknappen van kringloop items bij wijze van spreken. Dus nou, dat Instagram account heet knushuis53. Uiteraard blijven we in de cozy knusse vibe zitten met alles wat ik doe. Het is geen klushuis, maar een knushuis. Dus ja, mocht je dat leuk vinden, kun je dat alvast volgen. En dan blijf je op de hoogte van de eerste ontwikkelingen. Dus dat is eigenlijk wel een beetje mijn leven op dit moment. Huis, Sander, vriendinnen uiteraard, werken, kaarsen, werken, slapen, sporten. Ja, een soort vast ritme heb ik nu, maar ik ben er gewoon heel erg blij mee. Nou, dus dat was eigenlijk de grote update voor op dit moment. Ik heb het gevoel dat ik nog heel veel wil vertellen en moet vertellen, maar ik weet het allemaal even niet. Ik ben heel erg benieuwd hoe jouw jaar eruit komt te zien. En ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. En tot de volgende video weer. Doei doei!